Het is heerlijk maait iets zwaar. De zin is kind en de flinter doen ze het door de grijden. Oh, wat is dat nou? Flinter, denk erom. Poeh, correct op dit. Oh, daar komt er weer. Zou de flinter nou wol te pakken krijgen? Ah, daar haast Hinke. Zo, die is wat. Sjoch Hinke, een flinter. Daar is het mooi mijn watje. Nee, hè. Daar is die kot weer. Pas op! Springen. De kat springt naar de flinter. Hinke, wat doe je nou? Springen. Hinke. Nou haast de flinter voortjagen. Hé? Dat kind dan net? Gekke kou.